Waar moet ik wennen als ik vrijkom? Hoe kom ik van mijn verslaving af? Of kan ik misschien een opleiding doen als ik uit de gevangenis kom? Maar de oriëntatiemerk wilde maar wijlen de detineerden antwoord aan op dit soort van vragen. Allemaal komen 80 om 90 mensen vrij uit de loutervengenis. Maar in de crisistijd zitten werkjouwers er net om te springen. Het is altijd lastig om bij een werkjouwer aan te komen met een ex-gedetineerde. Maar de tijd van nu maakt het wel volle lastig. Vincent zit 4 jaar vast voor een dubbele stekpartij. Hij heeft een goede baan als metaalbewerker. Als hij vrijkomt, had hij maar één doel. Ja, werk zoeken natuurlijk. Ja, er moet brood op plank komen. Denk je dat dat kan? Ik hoop het. Ik hoop het. Het is moeilijk. Want ja, je hebt natuurlijk wel een stempel op je hoofd gekregen. Hij is een boef. Hij kan misschien niet werken. Maar ik wil het wel werken, dus ja. Daarom dit hier ook. Nou, de werkjouwers de kandidaten voor het uitkiezen hebben, worden de eerste stranger. Gouders wordt er vregen om een VOG, een verklaring van goed gedrag. Ja, er is een categorie gedetineerden die bij u zit, die een min aan een verklaring omtrent gedrag komen kan. Dus ja, dat is moeilijk. Mindup, een onderdeel van de GGZ, beziekt de ex-detineerden op waai te helpen, maar bijgelijks vrijwilligerswerk. Maar uiteindelijk is dat geen oplossing. De mensen wij is wel zwaar genoeg. Ja, want wij kunnen net beloven die mensen zelf op te vangen, want dan groeien we dan wordt het hartstikke nog voller. Dus ja, wat gaan die meesten dan aan? En dan worden meesten toch weer verantwoordelijk op zichzelf, op hun eigen thuissituatie. Ja, en de kans dat er dan problemen ontstaan of wat dan ook, of dat ze vervallen in het oude gedrag, dat is natuurlijk, wordt dan alleen maar groter. De maar wij wilden de komende tijd nog beter nagaan wat werkjouwers verlet van hebben en de detineerden daar op tijd op tarrieden.